Zo schijn, ben benieuwd. Ik weet het niet, het is koud, hè? Nee, niks. Jammer. Nee. Wat ben je aan het dwan? Wie zorgt dat ik potten in de hamer zitten? En kikkers, en bruine kikkers. Ze binnen noodwanden om onderwijs naar haar simmerplak, dat is het wetter, en daar was de aaien kwijt. Want daar moeten we de nieuwe potten en nieuwe kikkers bijna worden vanzelfs. Ze komen dus daar uit de boskwaai en dan rennen ze eerst in het scherm aan. Want daar gaan ze winterswest en dan moeten ze over de dik. En dan gaan ze over die kant uit naar het water toe. Maar dus dan zit die drokke dik, die zit er dwars tussen terug. Die drokke dik die zit ertussen. Ja. En als wij dat schermje net hier, dan worden in ieder geval de podden, nou die worden voor een groot part worden die alle ideeën jagen. Helemaal wat podden voen. Nou, we gaan ontnood aan het voelen. Dus ik hoop je al daar maar naar wat zien komen. Ik net. Waar ben ze? Ja, waar ben ze? Weet je ook? Ik weet het net. Pak zo deze bad. Ja, pak deze maar. Oh, ik net. Nou, mijn jerisje. Nou, mijn jerisje. Het is net een leeuw. Sjöron. Een pot, daar doen we het voor. Ja. Hè? Maar hier is het wel koud, hè? Er zit had geen beweging in. Nee. En deze kroept ik heel langzaam door de wei. Die krijgt dus geen kans bij de auto's. Als ze door de wei kroept, nou, dan ben ze, nou, dan ben ze verspakt door een auto. Nou, dat is mooi, hè? Ja. Sjöron. Toch nog. Hè? Toch, hè? Maar deze tocht juist de joen dus. Ik ga op een paard. Ik zal zien dat ik bij het water kom. En dan komen ze daar bij. En dan rennen ze hier het scherm aan. En ja, dan kunnen ze het verder en dan gaan ze scharrelen in het lange scherm. En dan vallen ze in de hamer. En dan kunnen wij ze naar die kant brengen. Maar de oogst is wat mager, Ja, joh. dat is heel mager. Ja, we hebben hier een hand en hier we amers vol wier. Je wilt net leeuwen. Zeg ze gewoon van die wordt paard rennen. Maar dat is van die hier net zo, dat is jammer. En hoe komt dat? Ja, hoe komt dat? Waar zult ze zijn? Maar deze? Deze redt het. Die gaat anders naar het water toe. Nou, hier maar. Hier zijn we er. Jongen, wat een wetter, hè? Nou, jong, nou is het... Oh! Zo, hij wil wel, hè? En hier wil ze graag heen. Hier wil ze graag heen. Ja, ik heb me altijd erover verbaasd dat ze weten welke kant het uit moeten. Het is toch onvoorstelbaar. Dat ze beestjes weten wat ze heen moeten. Nou, dat gaat er. De master zien. Het is een aardigheid. Het is maar niet in, maar alles telt. Mooi.